Yes, als het goed is, zijn we nu live met de livestream voor de Strade Bianche. Ik zie dat mensen al aan het kijken zijn en ik zie ook het bewegende beeld op YouTube. De Strade, 185,9 kilometer. Start en finish in Siena, Piazza del Campo. Met aardig wat gravelstukken. Zijn hier aangegeven als licht kasseienstroken. Een heuvelachtig parcours. Ik denk dat dat wel een toffe koers kan worden. Laten we kijken wie welke teams hebben opgesteld. Ja, Lotto niet op tijd met het doorgeven van de startlijst voor hun 7 slechtste renners uit hun ploeg. Asje Dessert met Nase als echte kopman. Verder best een sterk team omheen met Van den Berg, Vendrame, Cherel van Asbroek, Laurens Nase en Michael Scheer. Astana zet het meer op de heuvelrenners in met Vogelsang, Itzagirre, maar met Lutsenko ook iemand die over de kasseien kan. Bahrein McLaren ook al een sterk team. Wereldkampioen Mats Pedersen, Teuns, Colbrelli, Garcia Cortina, Bora ook al een sterk ploeg. Eigenlijk iedereen wel met een sterke ploeg aan de startlijst. CC ook met Van Avermaet, Trentin, Bevin, Cofidis, Formolo, Costa, Kopkar. De Koning met Lampaard en Stieber als twee echte speerpunten. De rest gewoon ter ondersteuning. Gaat verder naar beneden. Hebben IF met Van Marken, Langeveld, Clark, Kort van Poppel, Keukenleiding, Guerrero. Groupama met iets minder sterke ploeg. Bonifacio en Modelo, twee beste renners genoteerd. Maar ik denk toch dat Boris van Hagen of misschien Roelands hier de beste kans heeft. Ineos met Kwiatkowski toch een outsider. De rest van de ploeg wat minder sterk. Israël ook niet met de allersterkste ploeg. We hopen vooral dat het een zware koers gaat worden op de heuvels, denk ik. Ciccone, Martin, Skuins, Nijlands, Rivera, Sutherland en Badilati. Jumbo, waarschijnlijk ja, met de topfavoriet, Wout van Aert natuurlijk. En Casper Asgreen als tweede optie. Lotto hebben we gezien, maar niet op tijd met een levende startlijst. Mitchelton, toch wel de ploeg die je het meest verrast tot nu toe. Met Brent Boekwalter, die vijfde eindigde in de UAE Tour en een etappe won. Ilio Keijs een etappe won in de Center Jordan Under. Movistar met good old Alejandro Valverde. Soler doet ook nog mee een Ballerini. Toch mensen met wie je rekening moet houden. Entity, niet de sterkste ploeg. Op zich niet de meest sterke ploeg die ze hebben, maar ook niet die ze hier naartoe sturen. Met slechts Gasparotto, Gibbons, Van Endert, De Bond, Kermay, Meder en Carbel. Dan hebben we Team Sunweb. Met Matthews, Benoot, Bilbao, Hirschi, Dance, Hamilton en Stork. Sterke ploeg. Hirschi, Benoot, Matthews, Bilbao. Misschien iets minder sterk op de grindstroken. Trek. Gewoon een beetje als Israël op de klimmerstocht met Mollema, Yates, Caruso. En het laatste ploeg UAE met Mathieu van der Poel. Misschien ook een van de favorieten met Van Aert. Verder ook Christophe, Polans, Marcato, Boli, Zieberg en Vegard Staak-Lenge. Laten we eens kijken wie de game voorspelt als favorieten. Dat zijn Vogelsang, Van der Poel en Van Aert. Van Avermaet, Lampaard en Stieber krijgen 2 sterren. En 1 ster aan Nase, Van Marco, Valverde en Trentin. En dan gaan we beginnen met de race.
Daar zijn we in de start in Siena. Dan gaan we de AI-ploeg uitschakelen. En halen we dit weg. En dan gaan we gewoon kijken naar de koers. 185,9 kilometer tot de finish op het Piazza del Campo. En dan gaan we zien wie hier met de zegen vandoor gaat. En dan hebben we misschien de eerste aanval al van de dag van Sascha Modolo. Nans Peet is voor hem te achtervolgen. We hebben Mieke Alscheer, Alex Aramburu die mee wil springen. Jelle van Endert, Pierre Latour. Dat is Jon Izagirre. Is dit ook nog Peo Bilbao en Thomas Pitcock. Aardig wat renners die. En daar hebben we een Brent Boekwalter gaat mee in de vlucht. Daniel Martin. Dan hebben we ondertussen een ontzettend grote kopgroep. En in het peloton wordt er nog niet geachtervolgd. Zijn dit nog steeds aanvallen? Dit zijn allemaal aanvallen. Nu pas de eerste kopwerker. Dat is dan van Jumbo. Dan door Sam Oom. Ondertussen hebben we 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 renners in de ontsnapping zitten. Natuurlijk wordt hier hard gewerkt. Dat wordt gedaan door de man van Astana, denk ik. Dit lijkt me geen aanval. Of is het misschien wel een aanval? Zeker een aanval was dat. 18 man in de ontsnapping. Dan wordt er gekoerst door UAE voor Van der Poel. Ome doet dat voor Van Aert. CCC doet dat voor Van Avermaat. En de mannen van de Koning doen dat voor Lampaard en Stiwar. Kopgroep ondertussen een gat van 1 minuut 5, de 9 vooraan. En ook hier zit al redelijk wat gevaarlijke namen bij. Een Sher zou ik niet te veel weg laten rijden. Izagirre niet. Pitcock. Achtervolgende groep. Ook met Cosnef, Froy, Cocarn, Daniel Martin en Skuyens. Ook wat aardig wat outsiders. En Van Asbroek zit nog op een paar lengtes. En dan wordt het een leuke strijd om te kijken of die grote kopgroepen teruggehaald gaan worden. Van Asbroek blijft steken op wat meters van de achtervolgende groep. Zal waarschijnlijk ook ingelopen gaan worden door het peloton. Terwijl we ook al richting de eerste grindstreuk gaan vandaag. Vidrita. En als we kunnen eens kijken. Ik zie Israël heeft twee renners hiermee in de groep zitten. Entity zit er ook met twee mee zo te zien. AG de Zer heeft er twee. Toch wel aardig wat teams al dubbel vertegenwoordigd. Astana heeft er twee met Aramburu en Izagirre. Zou Van Asbroek erbij komen zit als je zelfs met drie renners in de kopgroep. Dat was al de eerste gravelstrook vandaag. En gelijk al gaat een peloton. Niet het allergrootste gat. Zitten wel wat grote namen achter. Lutsenko, Lampaard, Formolo, Mollema. Maar het gat zal sowieso gedicht worden richting de volgende strook. Terwijl Tom van Asbroek niet bij de kopgroep komt, zijn er weer aanvallen verder voorin. En dan hebben we Latour, Izagirre en Bilbao. Gevolgd door Peters en Aramburu. Modolo van Endert. Een hele groep met 10 man. Met daarbij de twee mannen van Israël, die allebei de slag misten. Asje de Zer zit daar nog met 2 man bij. En ik zie ook voor mij, inderdaad, Julio Keijs is ook weer meegesprongen voor Mitchelton. Toch weer de bekende namen. Misschien toch wel de sterkste renners blijkbaar van de ploeg. En het peloton komt eigenlijk niet dichter op de koplopers. Blijft rond de minuten gehad. Tempo hier nog steeds hoog op de tweede gravelstrook van de dag. En dan zal ik kijken wie de eerste zullen zijn die hier zullen afvallen. Eigenlijk allemaal renners wel met oké stats voor de kassei. Izagirre misschien een van de minst samen met Dan Martin. Maar zij hebben dan weer een goede heuvelstat. Brent Boekwalter ook niet al te hoog op de kasseien. Ze een redelijk verdeelde kopgroep wat betreft kasseien stats en heuvelstats. Maar ze zijn nog steeds bij elkaar.
met een voorsprong van iets meer dan een minuut. En nog steeds dezelfde teams die het peloton aanvoeren. Jumbo-Visma, Team UAE, De Koning, Quickstep en CCC. Het is ook alweer zijn derde ginstrik van de dag, Radi. Slechts 3 kilometer. En dan hebben we hierna nog La Piana. En dan hebben we een tijdje niks. Dan gaan we richting een van de langere beklimmingen hier, het parcours van Strabianca. Misschien wel de langste. Maar daarna begint het echte spektakel. Lange grindstroken, steile beklimmingen. En de finale wat minder grindstroken, maar wel wat zwaardere heuvels. En natuurlijk de zwaarste heuvel, misschien wel qua percentages, de finish richting de Piazza del Campo. Terwijl we de derde kasseistrook gisteren ook weer overleven met eigenlijk de gehele kop en het gehele peloton waar iedereen nog bij elkaar zit. De eerste renner van de dag, die moet lossen, Tom van Asbroek. Hij heeft natuurlijk lang geprobeerd bij die kopgroep te komen. Zat iedere keer op een gaatje en kwam er net niet bij uiteindelijk. Moet dan nu lossen op ruim 140 kilometer van de aankomst. En dan durf ik te zeggen dat het voor hem in ieder geval al einde koers is. En vooraan hebben we een samensmelting. Peloton heeft de kopgroep ingelopen. We hebben in peloton van 132 renners. Dan gaan we eens kijken wie dan de eerste de tweede kop van de dag willen vormen. De eerste aanval is weer van Sascha Modolo. Voorlopig nog niet gevolgd. Of gaat Boekwalter daar misschien nog verandering in brengen? Inderdaad, Brent Boekwalter gaat proberen de sprong te wagen. Richting Sascha Modolo. Ion Izagirre is dat voor Astana. Een beetje dezelfde namen die net ook in die kopgroep zaten. En krijgt ze dan nog steun van andere renners of ze deze drie het moeten gaan doen voor vandaag? Het lijkt op deze drie nu een aardig gat slaan. Nu al meer dan een minuut. Terwijl we richting de langste beklimming van de dag gaan. Of probeert Daniel Martin daar nog? Daar gaat inderdaad Daniel Martin nog een sprong wagen. En ook hij krijgt de ruimte van het peloton. Laten we ook even kijken naar de rugnummerverdeling van de renners. Dat zegt op PCM ook wel redelijk vaak wie een kopman is of kan zijn. Kijken we bij De Koning, is dat Stibar bijvoorbeeld. Lampaard met rugnummer 7. Van Avermaat, Van Aert, Naase, Van Marken, Van de Poel, Benoot voor Sunweb. Misschien een logische keuze. Misschien Matthews net wat explosiever richting de finale. Maar Benoot met rugnummer 1. Mitchelton met Seneschal. Pedersen, Kral Andersen, Lutsenko, Valverde, Kwiatkowski, Izagirre bij Trek. 61 kasseien heeft hij, terwijl een Mollema veel hogere heuvels heeft, toch lagere kasseien. Kiezen ze toch hier voor Izagirre. Bij Groupmaster FDC Israël is dat Nijlands met 69 kasseien. Een soort echt gekeken naar de kasseiset. Een Ciccone beschermt dus bijvoorbeeld Nijlands, terwijl die een veel hogere heuvelstat heeft. In combinatie met acceleratie en tweede stats. Daarom ook dat Daniel Martin en Squeens waarschijnlijk al een aanval zijn geweest. De Entity is dat De Bond. Slechts 69 kasseien. Wordt voor hun een lastige koers. Frommelo de kopman bij Cofidis. En Lotte Soudal staat van Goetem als eerste renner aangewezen. Kijken we vooraan in de koers. We hebben vier koplopers met Izagirre, Modolo, Boekwalter en Daniel Martin.
We hebben een grote valpartij in het peloton met daarbij meerdere slachtoffers. Onder Michael Matthews, Nico Dens, Stijn van den Berg, Yves Lampaert, Bauke Mollema ligt erbij. Freile, Jorgensen, Ballerini, Kiers, Soler, Christophe. Er zitten toch aardig wat favorieten bij. Maar ja, ik zie geen renners met rug nummer 1 erbij liggen. En dat zal betekenen dat ze geen ploegmaat waarschijnlijk krijgen die op hun gaan wachten en zelf het gat moeten gaan dichten. Benoot was dat voor Sunweb en bij de koning was dat Stibar. Al blijft Florian Stork wel wachten en die brengt de groep redelijk terug. Ik sluit de achteraan aan peloton op de Luciano Dasso. Peloton nog steeds aangevoerd door de mannen van CCC, Jumbo, de koning en UAE. Ook Sunweb zet een mannetje vooraan mee. En de vier vooraan rijden gewoon rustig samen richting de finish in Siena. Terwijl de langste grafstroken achter de rug zijn, gaan we toch richting die finale van de Strade Bianche. Vier achterliggers in het peloton. Dat zijn Badilatti, Rivera, Gosens en Vermeers. Allemaal met een zeer lage kasseistijd. Hun zal het misschien iets zwaar zijn geweest tot nu toe. Maar laten we die finale er eens bij pakken. Kijken wat er nog te wachten staat voor de renners. Nog vier gravelstroken. Als we dan kijken op de kaart, zijn dat de San Martino Igrania, de Monte Santa Maria, misschien zo nog wel langer, iets korter dan de Luciano Dasso, en richting de finish nog Monte Aperti, Colle Pinzuto en natuurlijk Le Tolfe, de heuvel waar Wout van Aert in het echt zijn slag sloeg. Verder zitten er ook nog wel wat hulpstukjes op en af in. Ik weet even de Inizio Sterrato, die komt ook nog aan, die zit vlak voor Le Tolfe volgens mij. En eigenlijk, als je het zo bekijkt, is het vanaf straks geen enkel moment meer vlak. Alleen maar op en af richting de volgende heuvel of kasseistrook. En weer een val. Wie liggen hier dan bij? Geen favorieten volgens PCM. Latour, Carbel, Kokka, Golas, Betancourt, Van Hoetem en Matteo Fabbro liggen erbij. Inderdaad, geen echte favorieten, maar een Latour misschien toch een goede knecht voor het en Bauke Mollema. Kopgroep nog steeds een voorsprong van 3 minuten, terwijl zij nu op de volgende grindstrook zitten. Vraag me af wie het sterkste zal zijn uit deze groep. Op papier zou dat volgens PCM misschien wel Modelo zijn, met 72 kasseien. Niet de hoogste heuvelstats, maar vooral de kasseien die hij goed heeft. Boekwalter acht ik de zwakste. Niet zo heel hoge heuvels, lagere kasseistijd. En Itzagirre en Martin zullen redelijk gelijk aan elkaar zijn. Met nog 70 kilometer te gaan.
steeds dezelfde teams en zelfs dezelfde renners ziet comeback doen. Walter, Ome, Honoré en Tom Boly. Mathieu van der Poel zit goed op de frontposten. Kasper Asgreen zit daarbij. Dylan Teuns zien we goed van voren. Matthews met Dance. Wereldkampioen Mats Pedersen. Alexei Lutsenko zit ook nog redelijk goed van voren. En hierachter ook nog wel wat renners die kans kunnen maken op de zegen misschien. Of een goede ereplaats. Peloton wordt ook steeds verder uitgedoen met 108 renners. Dan zien we dat Florian Stork en Prodom worden gelost. Stef Kras, Michel Ries, Tegabo Germay, Basca, Brandon Rivera, Patrick Gamper, Rasmus Iversen, Juan Pedro Lopez. Het is ondertussen een lichte afvalrace aan het worden op de grindstreuken van de Strade Bianche. Gino Mader, Ryan Gibbons moeten ook al redelijk vroeg af. En we hebben ook een gat in het peloton. Wie zit er hier achter? Kunnen we dat snel zien? Lampaard, Trentin, Yates, Christophe, Formule Langeveld. Ik zag Skoeien er nog bij zitten. Al is het gat niet al te groot. En kunnen ze waarschijnlijk wel terugkeren bij het peloton. Terwijl we richting de Monte Santa Maria gaan. Aardig lastige grindstreek zo te zien. Twee steile stukjes. En we hebben aanvallen aan de voorkant van de groep. Het is Colbrelli die in de aanval gaat. Colbrelli niet de kopman voor Bahrein blijkbaar. Pedersen rijdt rond met rug nummer 1. Hebben ook nog Dylan Teuns. Die zal hier ook nog een groep bij zitten. Ivan Garcia Cortina. Dus hij heeft misschien een vrije rol gekregen om wat te proberen. En rijdt ondertussen een kleine minuut weg bij het peloton. Komt dan misschien binnenkort straks ook bij de kopgroep. Al rijdt die ook redelijk goed door. Nog steeds een voorsprong van 2,5 minuut op het peloton. Terwijl ze richting een van de steile passages gaan op de Monte Santa Maria. Martin leidt de kopgroep, Izagirre, Buchwold en Molo daarachter. Terwijl ook in het peloton, steeds meer nog maar 85 man in het peloton. Zien we nog bekende namen die gelossen. Andrea Balioli, Gianni Vermeers, enigszins verrassend. Adam Yates zit daarbij, die had ik niet verwacht. Stijn van den Berg, Rui Costa, Matteo Jorgensen, Yevgeny Gidic en Enrico Gasparotto, ook Vlasov is eraf. Steeds meer renners worden gelost hier op de stroken van de Monte Santa Maria. Kunnen misschien toch nog wel wat terugkomen, maar het is lastig. Hier ook een scheur en een val. Colbrelli, onderuit gegaan. Eén moment probeer je naar af te gaan, ander moment lig je onderuit op het gravel. En weer scheurt het peloton. Wie zit er hier aan de verkeerde kant? Skuyens zit aan de verkeerde kant. Hebben we nog meer renners? Adam Yates. Even kijken. Colbrelli natuurlijk. Vermeer zit aan Langeveld. Roelands zit ook al redelijk goed doorheen. Impy. Van Ennert Nijlands zitten toch eigenlijk alle sterke mannen van Israël zijn ondertussen gelost. Enkel nog Martin voorin. En ook dan nu Zieberg, Beffen en Ventosso bijna gehoord voor Nico Dens. En vooraan peloton is het nu Alex Kiers voor zijn kopman Yves Lampaard. Anderhalf minuut achter de vier koplopers. Als we even kijken welke teams volledig lijken uitschakeld, komt Israël daar heel erg naar voren. Alle kopmannen zijn gelost. Enkel nog Daniel Martin in de kopgroep. Alleen is natuurlijk de vraag hoe lang hij dat daar nog gaat houden. Ik zag Nijlands, Skuyens erachter zitten. Ciccone zit daar ook niet meer bij. Stierbar zit er nog bij. Van Avermaat, Van Aert, Naase, Van Marken, Van der Poel, Benoot. Seneschal zit erbij. Pedersen. Colbrelli is erachter. Garcia Cortina zit er nog bij. K.
Kral Anderson zitten bij Lutsenko, Valverde, Kwiatkowski, Itagire. Boasson Hagen is ook gelost voor Groupama. Er zitten daar nog wel mensen die natuurlijk ook Modelo nog voorin zitten. En verder is daar ook iedereen van gelost. Israël, daar zit ook voor me niemand meer in de voorste groep. Alleen Daniel Martin in de kopgroep. We gaan even snel heen en weer. Entity zit ook niet al te sterk meer. Daar is ook iedereen van gelost, zou het zien. Het zal een aanvullende kopgroep van Modelo, gevolgd door Martin. Itagire gaat mee. Boekwalter heeft het lastig. Komt er toch weer bij. En de achtergrond ook aanvallen van Schachman en Van Avermaat. Van de Poel wat mee, Matthews. En dan is het Askren die nu kopwerk gaat doen voor Van Aert. En dan wordt de koers nu echt open bij de favorieten. Eerst de aanvallen weer gegrepen en dan gaat Schachman nog een keer. Maximilian Schachman. Misschien een van de favorieten. Natuurlijk aardig explosief, kan goed de heuvels over. Niet de sterkste op de kasseien. Dus je zou dat graag willen doen in deze tussenstukken. Ook Garcia Cortina die of nu aanvalt zo te zien. Dat moet Van der Poel mee. Matthews in de achterslaat ook helemaal uit elkaar. Wereldkampioen Pedersen op een gaatje. Stiwar zit daar niet aan de goede kant van de breuk. Benoot zit hier achter Mollema. In deze groep zit Lampaard met Seneschal. Die lijken ook uitgeschakeld. En Peloton van 28 man. En de volgende koers moet nu Boekwalter lossen. Modelo met Dan Martin en Itagire. En toch hebben die nog steeds bijna anderhalf minuut op deze groep. En er blijven af en toe renners aanvallen, maar ze komen niet weg en van samenwerking is geen sprake. Alle fronten is nu oorlog in de koers. Vooraan wordt er aangevallen, in het peloton wordt er aangevallen. Renners worden gelost. Lutsenko, Teuns, Pedersen, Trentin. En dan hebben we hier nog Modelo, rijdt weg bij Itagire, Martin en Boekwalter. 50 seconden daarachter, groep met Van Avermaat, Van Aert, Van der Poel, Nase, Stibar, Kral Anderson, Garcia Cortina, Valverde, Van Marken, Matthews, Kwiatkowski, Lutsenko, Benoot. Zitten verder bij Trentin, Teuns, Asgren, Vendrame, Pedersen, Vogelsang, Schachman, Itagire, Os en Hirschi. Maar nog steeds anderhalve minuut, een kleine anderhalve minuut voor koploper Modelo. Het is weer Schachman met een aanval. Die wil richting die drie achtervolgers. Op de voorlaatste gravelstrook. En die valt nu stil. Kral Anderson. Itagire lijkt erin zitten. Boekwalter niet al te fit meer. Dan Martin. Misschien nog het fitste van deze drie. Al ziet hij er ook niet heel fit meer uit. Garcia Cortina wil er naartoe. Valverde met Van Marken. Die is dan teruggekeerd uit de achtergrond. Valverde. Kan Van Aert daar nog naartoe? Lukt dat? Terwijl Garcia Cortina aansluit bij de drie voorop. Nog steeds Sascha Modelo. 12 kilometer te gaan. Een voorsprong van 15 seconden op de achtervolgende groep. Met daarbij 12 man. Deze mannen lijken uitschakeld. Matthews, Kral Anderson, Kwiatkowski, Teuns, Pedersen, Asgren. Schachman zit hier ook bij. Wat hebben we vooraan? Versnelling van Avermaat. Die gaat naar Modelo. Wie zit er daarmee? Stibar, Van Aert, Valverde en Van der Poel. Nase en Benoot worden gelost. De vluchters ook net eraf. Lang voorgaan nog wel. Maar we zitten hier vooraan met 6 man. Al die goed op de kasseien en op de heuvels. Modelo zit er verrassend genoeg nog wel bij. Terwijl we nu alle grindstroken hebben gehad. Schifting op Letolf heeft dus een kopgroep van 6 renners overgehouden. Kan Modelo meekomen met de renners? Garcia Cortina naast en Benoot sluiten weer aan. Van Marken zit nog iets verder. En hier de achtervolgende groep die eigenlijk is uitgeschakeld. 9 koplopers met nog 6 kilometer gaan richting de Piazza del Campo. Andermaal dus een aanval. Modelo, Garcia Cortina, Benoot, Nase hebben het zwaar. Valverde op een lengte bij Van der Poel. Komt hij er nog bij? Die blijft erbij.
De vraag waar Kwiatkowski zit. Nou, die zit aardig stukje in de achtergrond volgens mij. Die zit in groep A2, dacht ik even snel te zien. 1,5 kilometer nog. Van der Poel, Stibar, Van Aert, Van Avermaat en Valverde. Wie komt er als eerste boven? Van der Poel met een paar lengtes op Van Aert nu. Valverde komt er goed langs, blijft een beetje hangen. Het is Stibar nu aan de linkerkant. Maar het wordt Mathieu van der Poel. Die wint in Strade Bianche. Vandaag duidelijk sterk meerdere aanvallen geplaatst. Voorin gebleven. Stibar wordt tweede. Van Avermaat derde. Valverde vierde. Van Aert vijfde. Garcia Cortina wordt zesde. Benoot wordt zevende. Naasse acht. Modelo wordt negende. Wie zien we dan nog verder uit de bocht komen? Dan komt man van Bora. Dat is Karel Anderson, denk ik. Kwiatkowski wordt 11e. En de top 20 komt zo vol. Daniel Martin, 14e uit de vroege vlucht. Itzagirre, 13e uit de vlucht. Boekholte plek, 16. Ik denk dat daar Mitchelton toch weer tevreden mee is. Weer een top 20 plaats in deze koers. En we hebben toch een redelijk interessante koers gezien van de Strade Bianche. Veel aanvallen. Kopgroep die het lang volhield. Modeloos als 9e. Itzagirre, Martin en Boekwalter, de andere mannen, ook allemaal in de top 20. En is wacht tot alle renners binnen zijn. En dan komt daar de laatste renner binnen. Voor NTT was dat volgens mij. En dan gaan we nog even naar het podium. Waar Mathieu van der Poel gehuldigd wordt als winnaar. 6 seconden voor Zdeněk Stibar en Greg van Avermaat. 12 voor Valverde, 19 van Aert. 51 seconden voor Benoot. Dan een groepje. 51 voor Garcia Cortina. 1 minuut 9 voor Benoot naast zijn Modelo. En Karel Anderson sluit de top 10 op exact 2 minuten. Ploegklassement voor Bahrein, McLaren, Sunweb, Astana, CCC en De Koninck in de top 5. De exacte uitslag. De top 10 hebben we gezien. Daarachter dan een best grote groep tot met plek 17 op 2 minuten. Mats Pedersen op 2.37. Gorka Izagirre met Asgreen en Vogelsang op 2.44. Toch tegenvallend Vogelsang. Helemaal als je weet dat zijn heuvelstats best wel goed zijn. Niet altijd Kassai, maar het geval verder heeft dat ook niet. Asgreen heeft zijn werk gedaan voor Van Aert, die dat niet kon afmaken. Verder Lutsenko, Hirschi, Vendrame, Mohoric, Mollema, Trentin en Schachman. Vielen misschien allebei wel een beetje tegen. En Visconti complementeert de top 30 op ruim 5 minuten al van de winnaar. Mathieu van der Poel wint de Strade Bianche voor Stibar en Van Avermaat pakt daarmee zijn eerste zegen van het seizoen. Troeft daarmee onder andere Van Aert af, die zeker zal balen dat hij niet sterk genoeg was om te winnen. Volgende koers die gereden zal worden in Biermensen is...